beste inwoner en gasten, veteranen in ons midden. Mooi om hier op deze zonnige dag in oktober te staan. En volgend voorjaar, dan zullen er ook witte anjers uit de grond komen. U zult begrijpen, die zijn een tijdje geleden hier gezaaid of gepoot, geplant. En we hopen dat die volgend jaar mooi zichtbaar worden en ook op een natuurlijke manier dan het nationale symbool wat bij veteranen hoort zullen verbeelden.